Dag Sinterklaas, ik jou je nog een keer aan. Wat fijn dat jou hier binnen. Dag mevrouw Harry, ik vind het prachtig om hier te werken. En wat ben je er prachtig mee? Kom jij nog terug? Ik ben ook wel een beetje wat ik wil doen. Had je ook een hand aan het iemand die je hart komt stelen, wil hun leven met je delen. Alle keer. Als jij ooit zo verliefd, Allereerst zwaaien. maar verloren, was jij ooit zo verliefd, dan over je oren schijnt de zon elke dag een beetje voor jou. Nou ben ik er alweer. Zwarte Piet en Boukje en Ome Piet en Sinterklaas. En dan gaan we eerst de festshow. Wat zit er zo? Dat is Tomo, natuurlijk. Die redt het niet. Nou, ja, meteen maar de Tomo. Zie je dit? Oh jongens, hoe komt het? Waar niet goed? Die niet goed. Ja. Nee. Is dat de rug eraan, Piet? Is dat de rug eraan, Piet? Nee. Nee. Ja. Ja, zij is goed. En dan moet je hem goed luisteren en eerlijk antwoorden, hè, op mijn vraag. Wat vind je? Nee, ik ken Sinterklaas, ik heb mis. Nee, ik ken het maar, ik ken het al, ik ken het bloemen. En wat vind je dan, Piet? Met Piet in de griep bij je? Nee, ik ken het missen. En hoe dan, Piet? Nee, ik ken het net missen. Nee, nooit hè? Maar hier ook nog mee naar de kroeg, dus die maat bij mij mevrouw. Kroeg. En doe Piet, was toch Piet wel mis? Nee, maar waar mag nooit op fietsen? Oh ja. Hoe had het nou? Sinterklaas, hoe had het nou? Nou wordt het heel moeilijk, maar dan kennen ze net trouwen. Waarom is dat nou?
Nou, ja, oké. Ja, Boukje, daar ben ik wel trots op, hè? Dat is kast! Is Piet? Ja, jongens, we blijven maar even met Sinterklaas. Want Sinterklaas dit voort. En Sinterklaas komt vast wel op vrouwen. Of misschien is hij in thuis. En wij blijven al die reageren, want we hebben nog een heel mooi muziekje van de muziekpiet. Kees, wat zei je? Hoor je muziek erin? Nee, ja, muziekpiet, zet de muziek hoor en dan komt hij nou weer.